De ijsbaan in Burgum gaat als eerste van Friesland iepen. Het bestuur vond het dochs de moeite waard om de leden en jeugd rond mij 12 uur te verwelkomen. We hebben vanmorgen de pomp zetten om het overtollige water onder het ijs bij te hellen. Zodat de ijsplaat mooi op het asfalt komt. Er zit een heel beetje water onder, maar we denken dat we toch iepen moeten, aangezien het mooi taai waar wordt. Als we bijna een paar rieden kennen, dat is voor u al voldoende. Maar ook oorst in zijn kleer om neffens de coronamaatregels te redrieten. Ja, we hebben een aantal weken waarom hebben we oorlis met de gemeente van hoe gaan we ermee om op het moment dat we een natuurijs hebben. Nou, we houden de regels van de bond aan en daarnaast hebben we toestemming gekregen van de gemeente om het in gang te zetten met een beperkt aantal bezoekers. Totaal met maar 100 schaatsers in één keer op een baan. Het oranje weekend wienen er vernielings op de ijsbaan in Burgum. Dit zwargen gotten in het ijs. En daardoor wie een stuk van het ijs net mooi glad. De ijsclub vond dat tegenspietig. Ja, uiteindelijk hebben we de band er zelf op omsprutsen, want ze winnen je nog. Ze hier weer de forten. En uiteindelijk hebben we een bericht geplaatst op Facebook en de ouders hebben zich gemeld. En het is in principe bekend en ja, hopelijk dat het net weer voorkomt. Het ijs zal na alle gedachten net lang liggen blijven. Maar voor de vereniging in Burgum is het al prachtig dat ze nou één dag het ijs op kennen. Ben je altijd met de ijsbaan bezig en winterdags hebben we één doel iepen. En al is maar van uur of van dag, dat maakt het dus eigenlijk net zo vol uit. Wat daar doe je het voor. En het is al bij 2 jaar, 2 toeren, jontje weer de laatste keer.